Maar een bouwkaravaan is het aandacht vregen voor opleiding van jonge bouwvakkers. Er worden vissen en jongeren opleiden om de vraag in de toekomst te kennen. Door de recessie raakt ze een protobouwvakkers haar baan kwijt, maar in de toekomst is er verlet van vakmeesken. Wat ik een bedoeling is dat nieuwe jongeren wij kiezen voor de bouw. Want anders is er een schreeuwend verlet van. Als ze nou opleiden worden en voor de bouw kiezen, 3 jaar hier, dan is die bouw wel weer rond. Maar er willen net zoveel jongeren niet kiezen voor een baan in de bouw. En verwaart dat wel toch binnen er kwalijke opleidingsplakken. Wils die heel belangrijk binnen. Ja, ik zit momenteel zelf ook op een werkplaats, want ik had ook geen werk meer sinds 2 weken. Waar heeft u dit leerd? Het metselbedrijf Wilco Smit uit Veenwouden. Daar ben ik werken leren. Die had me bijna alles geleerd. Dat is belangrijk, zo'n plak. Ja, dat is heel belangrijk. Ik in de praktijk lees veel meer dan theorie. De actie Speakers maar koppen wordt sponsoren door bouwbedrijven. Want hoe dreig ze het nou ik hebben, ze hebben je belang bij. Het belang is dat we goede bouwvakkers houden. We zorgen toch een stukje vergriezing. Nou, het is eigenlijk heel erg dat er nog maar zo weinig instroom is, want daar gaat het eigenlijk om. De jonge jongens toch belangstelling proberen te wekken voor het vak timmerman. Ze zijn nodig, de gouden handjes. Wethouder Kobi van der Laan van het Jereveen sloeg voor een morgen letterlijk Speakers maar koppen, maar dat door zoals gemeente ik figuurlijk. Ja, we hebben nou 3 weken geleden daar ook in het college een besluit ingenomen, social return. Dat betekent dat je plekken afdwingt bij al het geld wat de deur uitgaat. Dat er ook werkplekken zijn voor jongeren, maar ook voor anderen met een afstand tot de arbeidsmarkt. Alle Friese gemeenten krijgen een brandbrief met daarin een tal onbevellings die de bouw en de opleidingswerk op een rit helpen matten.